Voor het project Hulde aan de horizon kon mensen haar mooiste foto van de horizon insturen. Omroep Friesland gaat op zoek naar de verhalen achter die foto's. Je moet het verhaal achter deze foto maken in Makkum. Door Jolanda Koningstein. Het strand van Makkum. Haast Else Fries is je wolderes west om op een hittedag lekker het wetter in te botsen. Maar er bestaat ook een oorslag, meesken. Meesken die juist naar het strand gaan, maar min waar. Ik kom uit Den Helder. En als het ging hard waaien en het slecht weer werd, dan gingen we altijd even naar de dijk of bij de haven kijken, naar het water en naar de wind. En dat was even met elkaar genieten. Zelfs de familie kwam uit Apeldoorn als het stormde, want dan moesten we even de zee, dan moesten we even zien. Dat heeft wat, de wind. Ja, het is een mooi iets. Maar nu moeten we toch even rap over de foto hebben, want ja, daar gaat het programma uiteindelijk zo. We gingen wandelen met de buren. We gingen lekker hierheen, want mooi windje. En ik zie al die surfers die pakken hun spullen en die gaan het water op. Dus ja, dan ga je foto's maken, want dat vind je gewoon machtig om te zien. En ik ben hier gaan staan. En daar stonden ook mensen te fotograferen. En die surfer die gaat en die jumpt omhoog. En ik leg hem vast. Dus ik was helemaal happy. Ja? Dat was gewoon een perfect plaatje.